Het is één grote wierte drekboel hier op het Jirpelveld van Up het Hiddema in Halvert. Door de droege mooie maaitijd lezen de boeren voor op schema. Vorige week wien het Jirpels al klaar om rispen te worden, maar dat kan nou net. Het begint wel gevolgen te krijgen, want het bleef te lang weer. En de tongerbui van Aron Sneun die had eigenlijk de boel wat bedoeld. Toen hing ongeveer een 30 mm in de oren. En dat had de groen dichtslijn. En dat wil het wetter eigenlijk net maar goed afvieren. Er kan net jeder rispen worden als het een paar dagen drooggeweest had. En dat kan nog wel eens even dooien. Daarom is de kans op Jirpelrot grut. Iedere boer die zal hier en daar wel een plakje rot hebben. En dat begint nu eigenlijk wat uit te tellen in die zin. Hè. Onbezorgde oogst hebben we al net meer. We moeten nu enorm op bestellen passen. En boeren verstaan goed broeken om de oogstassen op een goede manier binnen te halen. Toch het minnewaar bloeide het terras niet snits leeg. En dat wil de snitsweken een van de topweken van het jaar is voor de horeca. De omzet leidt bij gewonbedroegen soms al 10% leger als oors. De drankomzet is toch wel wat minder als oren hier. De mensen net boeten zitten kennen, dan gaan ze naar binnen, maar dan zitten ze allemaal aan de koffie. En als je daar 12 van hand hebben, dan heb je ook genoeg. Maar ja, een glaasje bier, daar kan je gauw wat meer van hebben. En wij vangen dat wel weer op, maar ja, daar ben ik bedroegen. Als je ook een licht kroegje hebben, maar alleen nog een groot terras. Dan mis je toch een hoop omzet. Hè? En dat is toch een buffer waar ze aan bedroegen en vaak het hele jaar toch wel op draaien met. Dus wij kennen het binnen, ik vind het niet. We hebben binnen liekevolle zitplakken als boeten. Ik lekker binnen de band in Monkey Town in Ljouwert. Hier is het juist woldsmoordrok. Ongeveer 300 kinderen komen er dan gedurende de dag zeg maar, vandaag. En als je normaal in de zomer kom je ongeveer tussen de 50 en 100 kinderen uit. Dus het is wel aardig druk nu vandaag. Wat kies je daar doen? Springen en glitsie. En daar is een hele steile glitsbaan. Hartstikke boeten jassen. Nee, is dat vies waard.